Hey. Dag. Ron. Ik ben Remco, weet je nog? Shit. Hey, Remco. Hey, Ron. Hey, passievruchtjes. Hey. Mr. Lee is helaas naar het ziekenhuis. Zou je solliciteren? Dr. Lee. Dominee Lee. Pastor Lee? Pastor Lee. Misschien is hij wel een pastorvrucht. Wat is zijn voornaam? Goh. Bruce Lee? Dit is wel een mooi uitzicht. Kijk, ik ga hier jullie vertellen over onze gedachtenspinsels. Spinsels? Kronkels. Kronkels. Jongens, zie een leuk monument. Daar gaan, ja, even. Gaan we heen. Voordat wij aan passievruchten begonnen, voelden wij ons ook zo. Onzeker. Verloren. Naakt. Maar daar is verandering in gekomen. We zijn niet meer naakt. We zijn gekleed. We hebben een enorme fanbase opgebouwd van 110 mensen in 2 maanden. Dus dat is... Dank jullie wel voor al jullie abonnementen. Bijna 2 mensen per dag is dat. En we willen nog leukere dingen gaan doen met ons account. Nog meer mensen aanspreken met ons geweldige gevoel voor humor. Dat betekent wel dat wij er een tijdje uit moeten. Want we moeten natuurlijk wel weer nieuw materiaal maken. Dat is wel belangrijk. Dus daar moet je ook gewoon even tijd voor nemen. Je zei net heel mooi, de pot is gedoofd. Doofpot. Dat heb ik niet gezegd, maar ja, heel slecht te beschrijven. Dus laat ons vooral weten wat je van het eerste seizoen vond. Dan weten wij waar we mee verder moeten. Wat wil je zien? En daar kunnen we weer wat mee. Dan kunnen jullie weer mee helpen. En Ron, waarom film je nu naar het bankje daar? Nou, gewoon een mooi park. Ja, het is een mooi park. Ja. Als je wil weten wat voor park dit is, moet je even abonneren. En dan, dat is de kijkersprijsvraag. Welk park is dit? Ja, de prijs. Ja, maar sommige mensen weten dit gelijk. Ja, oké, het is het Vondelpark. Ja, hier is Ron te vondeling gelegd. Dat ben je zelf, hè? Shit, ik ben een robot. Een robot? Een robot vondeling. Ronbot. Ron, ik ben Ronbot. Ja, bedankt dat dat thee. In ieder geval, mag je hierop zitten? Ja hoor. Wil je nog wat zeggen tegen de kijkers? Dus wat willen jullie zien? Wat vond je ervan? Laat reacties achter. Peace out, ouwe. Wanneer we verder gaan weten we trouwens niet precies. Dus blijf geabonneerd zodat je niks mist. We hebben ook Twitter. Dat is @ Passiepraat. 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 Dus dan kan je ook op de hoogte zijn. Ja, Twitter account blijft gewoon actief. Ja. Elke dag denk ik een tweet. Nou, spontaan. Gewoon spontaan. Sporadisch, spontaan. Dat is waar we voor staan. Volle maan. Klik vooral op advertenties, dan krijgen we geld. Ja, waar ook. Jongens, als jullie op die pop-up advertenties klikken, dan krijgen wij geld. En dan kunnen we boten met doekoes krijgen we dan. Kunnen we investeren. Ja. Hoe gaan we het afsluiten? Hoe gaan we... Oh ja, we moeten wel met een soort gek iets. Oké, let op. Een beetje gek. Wat doet hij nou? Hij is gek! Hij is gek! Nooit! Oh. Holy shit. Zo, als een ninja, zeg maar.